Goedemorgen, lieve studenten. Hoi. Wie kan er een zin maken met het werkwoord denken? Ik denk aan je. Oh, heel goed, heel goed, heel goed. Ja. En dan de volgende. Het werkwoord bedenken. De man bedenkt een list. Wauw, super goed. Ja. En dan nadenken. Je nadenkt te veel. Oeh, nee, sorry. Nadenken is een scheidbaar werkwoord. Dus het is, je denkt te veel na. Maar goed, nu als laatste. Een zin met overdenken. Oké. De man denkt zijn fouten over. Nee, helaas. De man overdenkt zijn fouten. Bedenken, verdenken, herdenken, nadenken, terugdenken, doordenken, overdenken. Dit zijn voorbeelden van werkwoorden die gemaakt zijn op basis van het werkwoord denken. En er zijn er nog wel meer trouwens. Toch zijn deze werkwoorden niet allemaal hetzelfde. Ze kunnen namelijk onderverdeeld worden in 3 categorieën. Namelijk afgeleide werkwoorden, scheidbare samengestelde werkwoorden en onscheidbare samengestelde werkwoorden. In deze video gaan we vooral kijken naar onscheidbare samengestelde werkwoorden, maar we gaan die wel vergelijken ook met normale scheidbare werkwoorden en met afgeleide werkwoorden, zodat je kan zien wat het verschil is en hoe je ze precies in zinnen moet vervoegen. Dus hoe je ze moet gebruiken. En als je meer wilt leren trouwens ook over die andere soort werkwoorden, dus over scheidbare werkwoorden en over afgeleide werkwoorden, dan kan dat ook. Want dit is een video over scheidbare werkwoorden en in deze video bespreek ik afgeleide werkwoorden op basis van het woord kennen. En daarin leg ik dus uit hoe afgeleide werkwoorden worden gemaakt. En de video van vandaag hoort bij een les die ik heb gemaakt in mijn online cursussen, 2 van mijn online cursussen, namelijk in de Dutch for Higher Intermediates cursus en in de Big Fat Dutch Verbs course. Dus in deze cursussen zijn heel veel werkwoorden opgenomen. Afgeleide, onscheidbare samengestelde werkwoorden, met allerlei voorbeeldzinnen, met flashcards en dus ook met de theorie van vandaag en met oefeningen. Dus als je meer wilt leren, check dan de links naar de cursussen in de beschrijving. Laten we nu nogmaals kijken naar de 3 voorbeeldzinnen uit de intro met bedenken, nadenken en overdenken. De man bedenkt een list. Je denkt te veel na en de man overdenkt zijn fouten. Misschien valt je een aantal dingen op. Het eerste kan zijn is dat bedenken en overdenken allebei niet scheiden in de zinnen, maar nadenken wel. En daarom noemen we nadenken ook een scheidbaar samengesteld werkwoord. Een ander groot verschil is dat bedenken dus gemaakt wordt met een voorvoegsel, be, met een prefix. En nadenken en overdenken zijn gemaakt met een prepositie, een voorzetsel. Een afgeleid werkwoord, zoals bedenken, wordt dus gemaakt met een voorvoegsel, een prefix, zoals bijvoorbeeld be. Maar we hebben nog andere voorvoegsels in het Nederlands, namelijk her, er, ge, ver en ont. Deze 5 plus be, dus 6 in totaal. En met deze voorvoegsels kun je dus werkwoorden maken op basis van ander soort werkwoorden. Maar je kan be, her, ont, ge, ver, die voorvoegsels nooit op zichzelf gebruiken als woord. Het bestaat niet.
Het moet altijd voor iets anders staan. Bijvoorbeeld voor een ander werkwoord. En daarom zijn dit afgeleide werkwoorden. Terwijl bijvoorbeeld nadenken en overdenken, dat zijn allebei samengestelde werkwoorden. Ze zijn samengesteld uit 2 woorden. Een werkwoord, denken, en een voorzetsel of een prepositie, over of na, in deze voorbeelden. En dit zijn ook echt woorden, deze voorzetsels, deze preposities, die je gewoon kan gebruiken, ook in ander soort zinnen. Ja, dus dit is een groot verschil. En er zijn dus talloze voorzetsels. En bij samengestelde werkwoorden kun je ook, het eerste deel kan soms ook een bijvoeglijk naamwoord zijn, of een bijwoord, of een zelfstandig naamwoord. We gaan daar straks voorbeelden van zien. Nu gaan we verder kijken naar samengestelde werkwoorden en wat het verschil is tussen onscheidbare en scheidbare. Dus nadenken is scheidbaar, overdenken is niet scheidbaar. En als je goed luistert naar mij, hoor je misschien al dat er ook een verschil is als ik deze werkwoorden in zijn geheel uitspreek. Namelijk nadenken en overdenken. Dus een groot verschil tussen deze 2 werkwoorden is dat bij een scheidbaar samengesteld werkwoord de klemtoon op het eerste deel ligt, zoals hier nadenken. En bij onscheidbare samengestelde werkwoorden ligt de klemtoon op het werkwoord overdenken. Zometeen gaan we meer voorbeelden zien en dan zul je dat nog meer kunnen horen. Maar dit is dus heel belangrijk ten eerste om te onthouden. En trouwens, afgeleide werkwoorden zijn technisch gezien ook onscheidbaar, want ja, het prefix kan niet van het werkwoord gehaald worden. En bij deze ligt dus ook de klemtoon op het werkwoord. Bedenken, herdenken, verdenken. Nou, en alle scheidbare werkwoorden hebben dus altijd de klemtoon op het eerste deel, zoals nadenken. En straks gaan we nog meer voorbeelden zien. En voor onscheidbare samengestelde werkwoorden geldt dat als ze beginnen met een voorzetsel, dat dan de klemtoon altijd ligt op het werkwoord. Maar soms als ze beginnen met een zelfstandig naamwoord, dan ligt die ook op het werkwoord. En heel soms ligt die op het zelfstandige naamwoord. Dus er zijn een paar uitzonderingen. En daar gaan we aan het eind van de video nog naar kijken. Naar een paar van die uitzonderingen. In het Nederlands hebben we heel veel samengestelde werkwoorden. En ik heb veel daarvan opgenomen in de cursussen, zodat je die kunt gaan leren. De meeste van die samengestelde werkwoorden zijn dus scheidbaar. En sommige zijn dus onscheidbaar. En we gaan nu kijken naar wat er gebeurt, wat het verschil is in de zinsstructuur tussen scheidbare samengestelde werkwoorden en onscheidbare samengestelde werkwoorden. Nou, de meeste samengestelde werkwoorden worden gemaakt op basis van het werkwoord plus daarvoor een voorzetsel of prepositie. Zowel voor de onscheidbare als voor de scheidbare geldt dit. Laten we beginnen met omdraaien en omcirkelen. Je hoort ook alweer het verschil in de klemtoon, denk ik. Omdraaien, klemtoon, omdraaien, dus die is scheidbaar. En omcirkelen, dus die is onscheidbaar. Omcirkelen. Nou, 3 basiszinstructuren voor hoofdzinnen. Want scheidbare werkwoorden scheiden alleen in hoofdzinnen. Dus we gaan niet kijken naar bijzinnen, want dan scheiden ze niet. Dus dan gedragen ze zich hetzelfde als onscheidbaar samengestelde werkwoorden. Dus daar gaan we nu niet naar kijken. We kijken naar 3 hoofdzinstructuren. Een normale hoofdzin met een hoofdwerkwoord, een zin in het perfectum en een zin met te plus infinitief. Oké, met omdraaien. De man draait zich om. Ja, het moet scheiden. Dus het eerste deel van het scheidbare werkwoord gaat naar het einde van de zin. Dat is de basisregel voor een scheidbaar werkwoord. De man heeft zich omgedraaid. Als je een voltooid deelwoord maakt van een scheidbaar werkwoord, komt ge altijd tussen het eerste deel en het tweede deel. En de derde zin, de man heeft er geen problemen mee om zich om te draaien.
Dus als je te hebt met de infinitief, dan komt te ook altijd tussen het eerste deel en het tweede deel. Mocht je nog niet alle basisregels kennen voor scheidbare werkwoorden, dan kun je best eerst eigenlijk deze video kijken, want daarin leg ik dat uitgebreider uit. Nu heb ik het gewoon kort even opgesomd. Nou, als we dan het werkwoord omcirkelen hebben dat niet scheidbaar is, dan heb je met een gewone hoofdzin: de student omcirkelt het antwoord. Ja, het scheidt niet. Dus het is gewoon zoals een normaal werkwoord wordt het vervoegd. De student omcirkelt het antwoord. Nu krijgen we iets interessants. Als je een voltooid deelwoord maakt van een onscheidbaar samengesteld werkwoord, dat begint met een prepositie, dan krijg je geen ge als het een voltooid deelwoord wordt. De student heeft het juiste antwoord omcirkeld. Niet omgecirkeld en ook niet geomcirkeld. Dus geen ge. Nee, en dit geldt dus voor alle onscheidbare werkwoorden die beginnen met een prepositie. En misschien kun je je ook herinneren dat dit geldt voor afgeleide werkwoorden. Dus werkwoorden die beginnen met be, ge, her, ont, etc. Die dingen. Als je daar voltooid deelwoord van maakt, krijg je ook nooit ge. Zoals net hadden we bedenken, dan wordt het voltooid deelwoord daarvan is dan bedacht. Niet gebedacht, maar bedacht. Ze heeft iets bedacht. Ja, maar dit is te veel om nu over uit te wijden. Voor nu is het belangrijk om te weten dat je een voltooid deelwoord, dus dat je dan geen ge gebruikt bij een onscheidbaar samengesteld werkwoord. Maar we zagen net bij een scheidbaar samengesteld werkwoord is dat wel. Want we zeiden net, hij heeft zich omgedraaid. Ja, maar ze heeft het juiste antwoord omcirkeld. En dan als laatste een zin met te plus infinitief. De student heeft er geen problemen mee om het juiste antwoord te omcirkelen. Dus bij een scheidbaar samengesteld werkwoord komt te tussen het eerste deel en het tweede deel. Maar bij een onscheidbaar samengesteld werkwoord, ja, het is onscheidbaar, dus logisch dat te ervoor komt. En ik zei het net al, in bijzinnen scheiden scheidbare werkwoorden niet. Dus even kort als één voorbeeld. Ik denk dat de man zich omdraait. Hier zie je dat omdraaien, wat net wel scheiden, in de bijzin niet scheidt. Ik denk dat de student het juiste antwoord omcirkelt. Ja, dan zie je dat ze zich hetzelfde gedragen in bijzinnen. Dus daar hoeven we ons nu geen zorgen over te maken. Laten we nog naar één voorbeeld kijken van samengestelde werkwoorden met een prepositie. Het scheidbare werkwoord is aanbieden en het onscheidbare werkwoord is aanbidden. 1 letter verschil. Aanbieden en aanbidden. Hoor je ook weer het verschil met de klemtoon? Ik hoop het, want dit is dus heel belangrijk om daar nu ook goed op te letten als je werkwoorden gaat leren. Nou, het scheidbare werkwoord. De man biedt de mooie vrouw een drankje aan. De man heeft de mooie vrouw een drankje aangeboden. En de man vindt het leuk om mooie vrouwen drankjes aan te bieden. En dan met aanbidden. De man aanbidt de mooie vrouw. Blijft aan elkaar, want het is onscheidbaar. De man heeft de mooie vrouw altijd al aanbeden. Dus niet aangebeden of geaanbeden. Nee, er komt geen ge, want het is een onscheidbaar werkwoord in een voltooid deelwoord. Dus geen ge. Hij heeft de mooie vrouw altijd aanbeden. En als laatste, de man gaat vaak naar feestjes om mooie vrouwen te aanbidden. Ja, en zoals ik net al zei, er zijn ook samengestelde werkwoorden waarbij het eerste deel een bijvoeglijk naamwoord / bijwoord is of een zelfstandig naamwoord. Nou, en sommige zijn scheidbaar en sommige zijn onscheidbaar. Ik ga jullie een paar voorbeelden geven. Scheidbare werkwoorden die beginnen met een bijvoeglijk naamwoord / bijwoord zijn bijvoorbeeld dicht doen, schoonmaken, weglopen. En een onscheidbaar voorbeeld is bijvoorbeeld volbrengen. En dan een aantal met zelfstandige naamwoorden. Nou, scheidbare zijn bijvoorbeeld ademhalen, plaatsmaken, paardrijden. En dan nu interessant, 3 onscheidbare.
Luister naar de klemtoon. Glimlachen. Moet het niet zijn glimlachen? Nee, het is glimlachen in de infinitief. Stofzuigen. Maar is de regel niet tweede, dus stofzuigen? Nee. Stofzuigen. En voetballen. Jeetje. Dus zometeen in de voorbeeldzinnen gaan we zien dat deze onscheidbaar zijn. Maar de klemtoon ligt wel op het eerste deel. Ja, dus dit kan heel verwarrend zijn. En dat is het zelfs voor Nederlanders. Want veel Nederlanders vervoegen stofzuigen alsof het een scheidbaar werkwoord is. Dus met stofzuigen, het is geen scheidbaar werkwoord. Dus een voorbeeld zou zijn: de vrouw stofzuigt de kamer. Of de vrouw heeft de kamer gestofzuigd. Ja, bij deze onscheidbare werkwoorden die beginnen op een zelfstandig naamwoord, krijg je opeens wel ge. Ja, dus ook dat. Je krijgt opeens ge, maar het komt helemaal voor het werkwoord. Bij een scheidbaar werkwoord komt ge tussen het eerste deel en het tweede deel. Bijvoorbeeld, ik heb adem gehaald. Ademhalen is een scheidbaar werkwoord. Maar stofzuigen is onscheidbaar, dus ge komt in dit geval wel ervoor. De vrouw heeft gestofzuigd. Maar veel Nederlanders die denken dat stofzuigen een scheidbaar werkwoord is. Dus die zouden bijvoorbeeld zeggen: de vrouw heeft de kamer stofgezogen. Dus zuigen op zichzelf is een onregelmatig werkwoord en het voltooid deelwoord is gezogen. En ze zetten dus nu ge tussen stof en, zuigen, dus stofgezogen. Maar dat is niet zo. Stofzuigen is een onscheidbaar werkwoord. Dus ge komt ervoor. En als onscheidbaar werkwoord is het opeens regelmatig. Ja, oké, superveel informatie dit allemaal. Maar het is super interessant dat dus veel Nederlanders zelfs in de war raken. Dus het is heel logisch als jij al helemaal in de war raakt. En iedereen zal het je vergeven, echt iedereen. Maar ik ben hier om jullie het juiste uit te leggen en de juiste regels. Dus het is gestofzuigd. Maar die andere die dus ook onscheidbaar zijn, behalve stofzuigen, zijn dus bijvoorbeeld glimlachen en voetballen. En er zijn er nog een paar, die staan in de cursus. Dus als je die ook wilt leren, dan kun je je aanmelden voor de cursus. De sexy jongen glimlacht naar mij. Niet de sexy jongen lacht glim naar mij of de sexy jongen lacht naar mij glim. Nee, de sexy jongen glimlacht naar mij. Hij heeft naar mij geglimlacht. Ja, ook weer ge ervoor, want dit is dus die uitzondering omdat het begint met een zelfstandig naamwoord. Of ik vind het leuk om naar die jongen te glimlachen. Te komt dan weer ervoor, niet ertussen. En als laatste voetballen. De jongen voetbalt 3 keer per week. En hij heeft altijd al gevoetbald. En hij vindt het heel leuk om te voetballen. Ja, oké, dus dit is leuk, Kim. Al die voorbeelden met al die, onscheidbare samengestelde werkwoorden en scheidbare. Maar ja, waarschijnlijk vraag je nu af: hoe weet ik nou welke scheidbaar is en welke onscheidbaar? Ja, nou, zoals ik net al zei, dat kan dus op basis van de klemtoon. Dus als je twijfelt, dan kun je ofwel in een woordenboek opzoeken waar de klemtoon ligt, of het voor jezelf uitspreken. En vooral als het een werkwoord is met een prepositie en het ligt op het eerste deel, weet je zeker, dit is een scheidbaar werkwoord. En ligt het op het tweede deel, dan weet je zeker, dit is een onscheidbaar werkwoord. Er zijn trouwens een aantal preposities die altijd alleen maar scheidbare werkwoorden maken. En dat zijn, ik moet even spieken, bij, in, na, uit, op, af, mee, tegen, toe en terug. Deze 10. Alle werkwoorden die altijd beginnen met mis. Ja, zoals mislukken, miskennen. Er zijn er nog meer. Dat zijn, naar mijn weten, altijd onscheidbare werkwoorden. En de rest moet je dus luisteren. Tenzij het dus begint op een zelfstandig naamwoord. Dan kan het een beetje tricky zijn. Dan
weet je het niet meer helemaal zeker. En tot slot, om het extra ingewikkeld te maken. Want ja, dit is het Nederlands en we hebben altijd regels met uitzonderingen. Nou, die hebben we net gezien. Maar er zijn ook zelfs nog een aantal werkwoorden die zowel scheidbaar als onscheidbaar kunnen zijn. Dus de klemtoon kan bij deze op het eerste deel liggen en dan is die scheidbaar. Of op het tweede deel en dan is die onscheidbaar. En natuurlijk betekenen ze wel dan ook iets anders. Ja, dus de betekenis hangt af van waar de klemtoon ligt. En welke werkwoorden zijn dat? Nou, ik heb er voor nu 6. Misschien zijn er nog meer, maar ik heb er in ieder geval 6. Doorzoeken en doorzoeken. Ondergaan en ondergaan. Voorspellen en voorspellen. Doorlopen en doorlopen. Overkomen en overkomen. Voorkomen en voorkomen. Oké, dus dat zijn, dit zijn 6 met verschillende betekenissen. Nou, bijvoorbeeld laten we kijken naar voorkomen en voorkomen. Voorkomen als scheidbaar werkwoord kan zijn, komt dat vaak voor? Of als onscheidbaar werkwoord, de man voorkomt een catastrofe. En dan ondergaan en ondergaan. Hoe laat gaat de zon onder? Ja, ondergaan. Naar beneden gaan. Hoe laat gaat de zon onder? En ondergaan is de vrouw ondergaat een zware operatie. Ja, nou en voor die andere werkwoorden vind je voorbeeldzinnen in de cursus. Het wordt te veel om dat nu allemaal te geven. Plus ik moet ook wel een paar dingen overhouden voor exclusief de cursisten natuurlijk. En in de cursus staan dus heel veel voorbeelden van afgeleide werkwoorden, samengestelde onscheidbare werkwoorden, samengestelde scheidbare werkwoorden. Deze die allebei kunnen zijn. Ik heb flashcards, ik heb voorbeeldzinnen voor alle werkwoorden. En heel veel oefeningen, zodat jij ook ermee aan de slag kan gaan. Ja, dus allemaal hartstikke veel in deze cursussen. Check de links in de beschrijving naar de Dutch for Higher Intermediates cursus en de Big Fat Dutch Verbs course als je dus geïnteresseerd bent. En zoals altijd nog een beetje huiswerk voor hier. Ik heb 2 werkwoorden. En je mag goed luisteren naar hoe ik ze uitspreek. En dan kun jij zeggen welke scheidbaar is en welke onscheidbaar. En als je wilt kun je ze ook nog vervoegen in de zinnen. En dat dan in de reacties zetten. En als je de juiste antwoorden wilt zien, kijk dan in de beschrijving. Want daar heb ik ze ook gewoon in gezet. Oké, dus de werkwoorden zijn overnemen en overleven. Hoor je het verschil? Weet je welke scheidbaar is en welke onscheidbaar? Hoe kun je deze zinnen compleet maken met deze werkwoorden? En ze dus op de juiste plek in de zin zetten. Ja, Dutchies to be, dankjewel allemaal weer voor het kijken. Het was weer een lange les, maar jullie hebben vast weer veel geleerd. Als je deze video leuk vond, geef hem alsjeblieft een like. En als je nog niet geabonneerd was op mijn kanaal, maar je wilt wel meer Nederlands met mij leren, dan kun je dat ook nu doen. En verder wens ik jullie allemaal een heel mooie dag. Tot heel gauw in de volgende video. Doei!